kan ik je nooit vertellen. Ja, Joet is natuurlijk de wetter in Wilder hier in Burgum. En we gaan prachtig mooi opjouwing hier. De grote band ben hier bezig nu ik met korfbal hier. Want we rennen Joet voor korfbalclub Gariep. Korfbalclub Gariep die wil heel graag VVV mag zeggen, die wil heel graag een accommodatie verduurzamen. Dus daar helpen we graag mee met deze wetter in Wilder run. Het is een jubileumeditie, het is de 4e keer dat we doen. En deze 5e loop die zit ik in het teken van de 24 van Plus. Plus is onze hoofdsponsor natuurlijk. En speciaal voor hun hebben wij deze keer een 24 kilometer loop dienen. Daarnaast een kidsrun, 4 kilometer en een 10 hele kilometer. Nou, je kent zien, het is een drukte van belang hier. We hebben van alles en nog wat. Pizza, hamburgers, lekkere koffie, goed drinken en een fantastische sfeer.